dij bist zomaar zwanger. Op een dij verliest wat yield. Op een dij stapt ze verkeerde bus in en stiert midden in het beeld. Op een dij. Met haar optreden kregen Janna Eier de zeel maar meer dan 1300 man in het Italiaanse Udine moe stil. Het noemen maakt indruk. En net alleen nog op haar grootste fans. Nou, ik denk het optreden hartstikke goed weer. Een optreden zal net lezen, het leidt aan een jury die het nog bepaalt. Als je echt het applaus wat ze kregen in de zaal, dat weer geweldig. Dus het leidt net aan Janne als het net eerste wordt. Het wie lange tijd spannend bij de puntentelling. Maar op het laatst woen ze toch maar een miniem verschil van de nummer 2. Ze weer bot verrast. Dat is raar. Goh, ik echt niet verwachten. Het is heel gek. Dat kan echt. Ik is helemaal net trouw. Ik snap die hele puntentelling net. En dan zei Janne Eier is de winnaar. Ik denk, oh, nou moet ik dus rennen naar voren staan. Ik wist het echt niet meer. Het is nu 8 edities van Lied Internationaal voor het eerst dat er een Fries wint. Het publiek kon via internet punten jaan voor de publieksprijs. Dat keer van Coffee Shock Company, een Kroatisch-talige groep uit Oostenrijk. Janna was bij het publiek tweede.